2, 3, 4. Ja, ik woon hier nu 24 jaar. Ik kom uit Noord-Holland oorspronkelijk, maar dat zou je wel horen. En hoe is het om je dan 24 hier te wonen? Ja, 2 van mijn kinderen wonen hier nu ondertussen ook. Ik voel me goed opgenomen en ja, dat gaat gewoon super. Wat zal er gebeuren? Nou, dit is de Schoolclub van de buurtvereniging Het Westen. En dat doen we iedere 14 dagen en avond. En daar zijn dus nu 8 deelnemers. Dat is niet zoveel meer, want waren er in het verleden wel 20. En nu is de jongste deelnemer is 49 jaar en de oudste is 92. En dan denk je 92, maar die Sjoerd nog als de beste. Ja, die is soms iedereen de baas.